Mijn werkdag het begin. Ik is hier bij die kerk. Ik heb hier geslapen. Nou opgestaan. Piggy huiswerk check. Honderd is kost gegeven. Zoals jullie kan zien. En het is nog weer. Ik weet niet wanneer krijg ik verlof. Door als je pak. Is nog Piggy iets in. En ik heb mijn rondes klaar gedaan. Mijn kojaki opgeslagen. Oké. Hier is nog mijn kojaki. Wacht maar. Wacht. Zie je, niet manieren niet. Manieren om mama te schuiven. Ik dat die kan maar slechts maar dat ik dan een jou. En daar is Dora. Die securiteit is weg. Nu zal ik ook release. Laat we gaan oefenen. Nu moet ik lichten afzetten. And then I will start cleaning. Lights off. And once again, lights off. Dit is ik. Dit is mijn gebruik. Ik ben verlof in mijn man. Udah, kau kerap mengumpul ini bayi. There's no die hartelijk dat voor mijn mensen komen. Die net vannacht mama. En die was mijn plan hier wil ik die details inzetten. Hier is mama. En dan als het wel komt besluit. Dit is ook Piggy gereden. Als volgens jullie kan zien zal dit misschien later ook komen rijden. En ik is hier bij de kerk. Mijn naam is weer eens Ismail Purgosep. Tura Tolamer en Rosigis glimlach ook. Misschien kun je de aandacht. Die filigabom is bezig om ook de filigabom. Ik weet nog niet waar. Ik doe dan aan. Of is die lights. En zo speelt die honden. Zo moet ik het nog release. Zo ja, nee, die gaan heen. Die is goed. Mijn werkdag het begin. Ik weet niet tot wanneer toen niet. Maar